Wandelen met jou over padden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Na een omweg dat het veer en ijsde uit de vaart is, kom ik nu bijna aan de voet van een observant. Een omweg van ettelijke kilometers. Ik moet thuis even kijken hoeveel. Maar ik wou toch de observant op en de rest van de route oppikken aan de voet van de observant. Het is mooi weer, dus we gaan er tegenaan. Oh ja, hoe ik het vergeet. We lopen weer België binnen. En een klein stukje dat aan de voet van de observant. En via de observant lopen we weer Nederland in, richting Maastricht. We komen nog in Lanaje, dat valt onder de provincie Visé. Okidoki. We zien hier links vuursteenlagen in de Mager. Die ontstonden ongeveer 70 miljoen jaar geleden in een ondiepe krijtzee, waar planktonresten kalksteen vormden en kiezelzuur zich als knollen of lagen afzetten tot zwarte vuursteenbanken. En hier steken we de grens over, bij grenspaal 51, naar Nederland. Nou, een pittig klimmetje. Als je nog niet moe genoeg bent, kun je hier even uitleven aan de gewichten. Maar die laten we nou maar even liggen. Het laatste klimmetje naar de top van de observant, 171 meter. De laatste van de 7 toppen van de Dutch Mountain Trail.
Dat was een pittige klim om hier boven te komen. Nog een klein stukje met de laatste top. 171 meter. De Observant is een kunstmatige heuvel op het plateau van de Sint-Pietersberg. De naam is afgeleid van het Franciscanen Observantenklooster dat zich vroeger op de Sint-Pietersberg bevond. In de periode 1939 tot 1967 werd de heuvel opgeworpen. Bij de aanvang van de exploitatie van de Enzighoeve was het noodzakelijk eerst de metersdikke onbruikbare deklagen te verwijderen om de kalklagen te bereiken die voor de cementproductie geschikt waren. De grond van deze deklagen was gemiddeld 15 meter dik en vormt de huidige kunstmatige heuvel. In 1976 werd de heuvel opengesteld voor het publiek. De heuvel kreeg toen ook de naam de Observant. Onder de Observant liggen grotendeels ingestorte kalksteengroeven. Door het gewicht van de opgeworpen grond hebben de steunpilaren het begeven. Ooit liep hier een ondergrondse smokkelroute van Nederland naar België. Begonnen aan de afdaling van de Sint-Pietersberg richting de Enzighoeve. We zijn bijna beneden. Afdaling in de Enzighoeve. En om te bedenken dat dit miljoenen jaren geleden de zeebodem was. Beginnen we aan de beklimming van de trap. De laatste klim, flinke klim voor vandaag. Ruim 70 miljoen jaar geleden was Limburg een tropische zee. Vandaar al die mergelafzetting, schelpdieren. Tot ongeveer 66 miljoen jaar geleden door een meteorietinslag de dinosaurus uitstierven.
Weer een mooi verborgen paadje. De afdalingen naar Maastricht. De laatste kilometers zijn aangebroken. Een Dutch Mountain Trail. Het zit er bijna op, 100 kilometer. Het zal iets meer zijn dat we vandaag een kleine omweg gemaakt hebben. Het was vandaag een pittige dag. Maar dat maakt de pret niet druk. Het was hartstikke mooi. Ik heb volop genoten. Ik hoop dat jullie ook genoten hebben. Ik zie jullie graag op een van mijn volgende wandelingen. By the way, je kunt je gratis en zonder verplichtingen op mijn kanaal abonneren. Tot de volgende keer.